Hallo, wij zijn Marijn, Sanne en Herels. 3 jaar geleden vertrokken voor een reis om de wereld uit Nederland en intussen zijn we aangekomen in Indonesië. Intussen is er een hoop veranderd en willen we onze boot graag verkopen, maar om dat te doen willen we haar graag achterlaten op een goede plek in Indonesië en we hebben gekozen voor het eiland Lombok. In Lombok is een goede werf waar we de boot op het droge kunnen zetten en met een gerust hart verder kunnen gaan met onze volgende avonturen in Trinidad. Om echter van Raja Ampat, waar we nu zijn, naar Lombok te komen, hebben we nog 1000 mijl te gaan tegen de wind en de stroming in. Ons plan is zo noordelijk mogelijk te blijven, waar de wind af en toe iets meer uit het noorden komt dan uit het westen en we zo hopelijk toch nog een groot deel van de reis kunnen zeilen. We beginnen onze reis in Raja Ampat in een mooi ankerplekje gelegen tussen de eilandjes Pulau Nafi en Pulau Nokor. Bijna toe aan motorstijl, joh. Wauw, het is echt gek hier, wat mooi, man. Een mooi strandje. Gewoon strand op hier. Wachten, Eros, wachten. Doe maar! Wat is dat dan? Wat is dat dan? Wauw, vet mooie schelp gevonden. Volgens mij heet het een Nautilus schelp. In Solomons gebruikten ze die schelpen om de boten mee leeg te hozen. Nou, de wind is gekomen. Gewoon 6 knoopjes. Vind je, nou, een kleine 5 denk ik. Overal om ons heen vissen en vogels. We zijn net een beetje opgeloefd. We moesten eerst even plat voor de lap om nog langs een rifje te komen. We zijn als het goed is nu vrij van de omnites en op Koviau denk ik. Op Koviau af. Zo, we zijn bijna bij Koviau. Heel lang eiland. Helemaal daar weer in de toeroe. En daar ergens zit een pasje. Daar willen we naar binnen. Zo, laatste stukje in de deining, dan kunnen we hier linksaf onder het schiereilandje, zullen we maar zeggen. Ontzettend veel palmen te zien. Het is prachtig hier. Ik ben de naam alweer kwijt. Aan de andere kant zit nog een dorpje met een grote kerk.
rustig uit. Ik zie wel een steigertje. Wel wat bewoning. Gaan we take a look. Ontzettend mooi dit. Helemaal meandert het. Allemaal eilandjes met geultjes. Gaan we hier ankeren of een stukje het hoekje om? Volgens jouw planning gaan we nog een klein stukje verder hier. Zeg maar net voorbij die houten steiger, denk ik. Maar niet naar richting die huisjes. Dat denk ik niet, zo te zien. Oké. Ik ben benieuwd hoeveel snel hier binnenkomt namelijk. Nou, We gaan het wel even zien. het wordt steeds vlakker. We gaan ook nog wat dichter onder de wal. Ja, dat maakt ook veel uit. Maar het ziet er prachtig uit, hè? Zeker weten, vet mooi hier man. Allemaal vrolijke locals aan het zwaaien. Echt leuk. Stuur ik hem wel even aan de wind. Goedemorgen. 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 Het is nu 7 uur 's ochtends en we liggen hier voor anker bij Koviau. Het was eigenlijk de bedoeling hier een dagje te blijven en weer naar een volgende eilandje te hoppen, 25 mijl verderop. Maar we hebben ineens supergoed weer in de voorspelling, of in ieder geval noordelijke wind. Noordwest, maar in ieder geval niet tegenwind. Dus we dachten, ja, nu die wind er even is, moeten we die ook maar pakken. Dus het plan is dat we nu naar Buru gaan. 270 mijl varen. En nou, hopelijk zijn we daar over 2-3 nachtjes. Dus 3-4 dagen varen. En, nou, helaas geen tijd om hier verder het mooie Koviau te ontdekken. Maar nou, hopelijk hebben we dan in ieder geval in Buru wat tijd. Sanne heeft net het anker eruit getrokken. Net een grijpje gemaakt. Dan zeilen we hier eruit. En we hadden bedacht, kijk, we liggen helemaal hier. Dat we door de sloot naar buiten gaan vandaag. Zo. En dan is de bedoeling hier onder al die riffen door hier. Hier zijn nog meer riffen. Laten we allemaal noordelijk van ons. Komen we hier onder dit eiland. Palau Obi. Daar moeten we waarschijnlijk gaan motoren. Dan zal de wind wel wegvallen. Kunnen we hier weer aandoen. En dan het laatste stuk. Hopen we hier op het noordoosten van Buru uit te komen. Hier schijnt nogal een rare golfslag te kunnen zijn. Wind tegen stroom. Dus heb je mee We hebben stroom mee. in de sloot. Blijft stiekem toch altijd het lekkerst. Wel wind en vlak water. Sst, mag je niet doorvertellen. Beetje zeezeiler moet natuurlijk zeggen dat hij van golven houdt. Maar heel veel kokosplantages. We zijn gewoon verdwaalde zoetwatermatrozen, toch? Zo, we gaan nu langzaam de sloot uit, zou ik maar zeggen. En langzaam oploeven richting de zee. En zoals je ziet, het is hier nog een labyrint van kleine eilandjes. En rifjes. Net nog op de satellietkaart gekeken. Kijken of alles een beetje klopt. Het lijkt er wel op. Daar is de uitgang. Het is een prachtig gebied. Het ligt voor
zover we kunnen zien, 1 schip voor anker daar ergens onder de kust. En dat heb je het hier gewoon gehad. Zo, we laten de eilanden achter ons. Eros is een beetje nerveus. We hebben een dubbel riffie, de Yankee en het potterfokje erop. We doen 5,5, 5 knoopjes tegen de stroom in. Hier en daar wat buitjes om ons heen, maar het is eigenlijk prachtig weer. Mooie knik in de schoot. We hebben even een buitje, dus de kluiver is even eraf. Dus de kluiver is er even af. En de wind is ook een beetje gedraaid. Ja. Achter de bui draait de wind weer. Oh, die snack. Hier naast ons, een eilandje, heet Pulau Pisang, oftewel bananeneiland. Helaas is er geen goede ankerplek, dus we gaan niet stoppen. En we hebben goede wind. Hier ligt nog een eilandje, weet ik de naam even niet van. Dat riffen ernaast, daar gaan we onderdoor. Een tijdje geleden dat we weer 's nachts doorgevaren hebben. Dat is ook wel weer leuk. Volle maan als het goed is. Beetje gekke hemel, voor ons is het helder, maar hierachter hangt een soort grijze deken. Oh Eros, Eros, heb je lekker gegeten jongen? Ja, is het goed. Eros heeft een mooie plek hier, dan moet ik zijn bed weer even opmaken denk ik. Zo, ga maar lekker liggen jongen. Oké. En het lekker gegeten. Hier is Sanne en als het goed is wordt er binnen gekookt. Er staan boontjes op het vuur. Niet zo spannend om te zien. Ik had al rijst gekookt. Er was wat pindasaus erbij. Woe. En ik ben een beetje verbrand vandaag, denk ik. Hallo, het is nu 11 uur. 's Avonds ongeveer. De wind is wat afgenomen. We hebben een hele vlakke zee. En ik denk dat jullie me net kunnen zien. Het komt omdat er een prachtige volle maan is. Dus we kunnen goed om ons heen kijken. Ik zie stuurboord achter nog de eilandjes liggen. En er zitten wat dolfijntjes om de boot heen. Eros ligt lekker te slapen. Het is een prachtige nacht. Ik denk dat ik zo het laatste riffie er maar uit ga halen. Dan kunnen we net nog ietsje harder, want er is toch flinke stroom tegen. Dus we doen nog net 4 knoopjes nu. Zo, we worden ingehaald. We zijn nog sinds vanmorgen 7 uur aan het motoren. We hebben een gigantische stroming tegen, dus het schiet echt helemaal niet op. En hard bevochten mijltjes. Hopelijk komt er wat wind vanavond. Nou, de wind is terug. We gaan de wind, tegenstrooms. Wel weer vooruit, maar we zeilen ons doel niet meer.
kunnen boeren wel goed zien liggen. Alleen het wordt zo donker, de zon gaat zo onder. En het is best niet een heel vanzelfsprekende ingang. Dus we blijven mooi even buiten wachten totdat het weer licht wordt. Dus hopelijk hebben we niet al te veel tegenstroom en dan gaan we straks gewoon een beetje liggen dobberen, denk ik. Veel FAD's, die hutjes die leggen ze in het water om vissen te verzamelen. Fish Aggregation Devices, dat geloof ik. Ja, gewoon een boei met zo'n hutje eraan vastgeknoopt, ligt gewoon geankerd op honderden, soms ook duizenden meters diep. Dus het is ook wel goed om 's nachts niet te hard te varen. Ik kan me voorstellen, zo'n hutje daar, dat je kan zien. Dan wil je ook niet met 6 knopen tegenop varen of zo. Het is toch best een heel structuurtje wat daar staat. Zo, het zonnetje komt alweer op. De wind was best rustig vannacht. De zee iets minder rustig. En het is ook vol met vissers en FAD's. Dus we moesten goed opletten, ook al lagen we maar een beetje te dobberen op een klein groot zeiltje. En het is nu nog 5 mijl tot aan de ingang. Zo, we varen nu de ingang in. De Boeroe, hier ligt een riffie, daar zijn we net omheen gegaan. Wauw, wat een gaaf eiland is dit, joh. Wat mooi, man. We hebben hier een bakboord, een klein eilandje liggen. Bakboord voor. Wat vissers op het rif. Wat een gaaf strand. Oh, ik hoop dat we daarheen kunnen lopen met Heros. Dat gaat hij echt leuk vinden. Zo, het anker zit erin. Een heel klein bultje gevonden waar het minder dan 20 meter diep was. Daar hebben we het anker maar laten zakken. We hopen dat dat goed genoeg is. We liggen hier bij een soort scheepswerf-eilandje. Als in, er liggen wat boten half op het strand getrokken. Er liggen wat moorings hier in de baai.